De teelt van hennep is in Europa verdubbeld. Ook in Zeeland wordt het gewas voor het eerst geoogst. Dit gaat waarschijnlijk naar een spinnerij in Frankrijk. En dit wordt dan ook geweven. En dat komt terug als een doek. En verder in het nieuws vandaag. Een theatervoorstelling van meer dan 4 uur. En een kilo appels voor €1. Goedenavond. In Zeeland wordt voor het eerst commercieel hennep geteeld voor de textielindustrie. In Sluiskil is na een proefperiode van 2 jaar dit seizoen 7 hectare hennep ingezaaid. En die kan nu geoogst worden. Nou, wij zien al jaren dat er steeds meer vraag komt naar natuurlijke grondstoffen voor textiel. Textiel staat ook voor grote uitdagingen. Wij moeten verduurzamen. Op dit moment wordt er heel veel kunststoffen gebruikt in de textiel, zoals polyester. Mensen willen toch gewoon natuurlijke vezels hebben en het moet uiteindelijk ook het kunnen recyclen. In de afgelopen 5 jaar is de hennepteelt bijna verdubbeld in Europa. Om de hennep te kunnen oogsten is er speciaal een nieuwe machine ontwikkeld. Normaal wordt hennep geoogst in kleine stukjes van 10 centimeter. En dan wordt het eigenlijk meer als een soort warvezel gebruikt. En eigenlijk vooral voor industriële toepassingen, zoals isolatie of papier. Maar daar kan je niet echt een mooi hoogwaardig garen van krijgen. En met deze machine knip je de hennep in 2 stukken. Van 90 centimeter, waardoor je het mooi in een zwat kan leggen, zoals het vlas. Het kan ook roten. Daarna kunnen we het ook oprollen en kunnen we het swingelen. De oogstmachine is mede gefinancierd door de Europese Unie, die de hennepteelt wil stimuleren. Het verbouwen van hennep is namelijk goed voor de bodem. Het gewas heeft geen bestrijdingsmiddelen of kunstmest nodig. Het is echt een Europees initiatief. Dus dit gaat waarschijnlijk naar een spinnerij in Frankrijk. En dit wordt dan ook geweven. En dat komt terug als een doek. Dat kan een doek zijn voor gordijnen of voor meubels. Maar ons objectief is eigenlijk om echt textiel te krijgen voor een overhemd of een jurk. De plant is niet bedoeld voor andere doeleinden. Dus een joint draaien zit er volgens Eugenie niet in. Het zijn rassen die toegelaten zijn, die zijn geregistreerd in Europa en die zijn toegelaten tot verkeer, zoals ze dat noemen. En dat betekent dat ze ook gecontroleerd zijn op het THC-gehalte. Deze zijn lager dan 2%, dus hier zit geen marihuana. En zelfs om CBD te maken is het eigenlijk niet geschikt. In de toekomst gaat de oogstmachine ook in andere landen oogsten. Eugenie hoopt in Zeeland haar percelen te kunnen uitbreiden. Een aantal Zeeuwse actiegroepen wil dat er in Politiek Den Haag tot aan de verkiezingen niets meer besloten wordt over de bouw van de nieuwe kerncentrales. Ze verzoeken de Tweede Kamer om het onderwerp zogenoemd controversieel te verklaren. Ze vinden dat het aan een nieuwe Kamer en een nieuw kabinet is om de nieuwe belangrijke stappen te zetten in dit dossier. Justitie gaat een tweede verdachte vervolgen voor het verkopen van het zelfdodingspoedermiddel X, ook aan mensen in Zeeland. De verdachte is een 76-jarige inwoner van Castricum. Hij wordt verdacht van witwassen en hulp bij zelfdoding van 7 mensen. De zaak kwam aan het licht na zelfdodingen in Zeeland en in Breda 2 jaar geleden. Onlangs kreeg een man uit Eindhoven 3,5 jaar cel voor hulp bij zelfdoding van 10 mensen met het middel. Waar kun je nog een kilo appels kopen voor maar €1? Nou, niet in de supermarkt, maar wel bij de appelteler zelf in Sint Maartensdijk. Bezoekers mochten de appels daar vandaag zelf komen plukken. Deze ook? Ja. Deze? Waar let u op als u ze plukt? Ik heb van mijn man geleerd dat je met het steeltje moet plukken, omdat ze anders kunnen gaan rotten. En dat ze mooi rood zijn. En dat zijn deze appels zeker. Teler Jan Durlo heeft geluk gehad, want veel appeltelers hadden deze zomer last van de appelbloesemkever. De larven aten de bloemetjes op, waardoor er geen appels groeiden. Maar de kever liet zich hier niet zien en Durlo had dus een goede oogst. Bij ons hangen de appels er goed bij, eigenlijk te goed. Er hangen er heel veel aan. We hebben natuurlijk veel regen gehad. We hebben eigenlijk geen last van nachtvorst gehad in het vroege. Daardoor hangen er nu veel aan. Dus we hebben er ook al met een aantal mensen veel afgegooid op de grond, omdat er anders te veel aan de boom komen. Dus voor ons ziet het er goed uit. 5 jaar geleden heeft Durlo deze actie in het leven geroepen. Vanwege hagelschade mochten de mensen toen de verhagelde appels plukken voor appelmoes of appeltaart.
Dit jaar was dat niet nodig, maar hij vond het zo'n leuke actie dat hij er gewoon mee door is gegaan. De stichting Vrienden van het Bravis Ziekenhuis heeft het geld terug dat een ex-penningmeester had verduisterd. Dat laat de stichting weten in een persbericht. De stichting had onlangs aangifte gedaan bij de politie van verduistering, omdat de ex-penningmeester zich een bedrag van ruim €84.000 onrechtmatig had toegeëigend. Maar inmiddels heeft hij het geld allemaal netjes weer teruggestort. Hier hebben we Jan. Ik zal het eventjes tonen. Dit zijn de portretten van de 19e-eeuwse Jan Was en zijn vrouw Sarah Catharina. Ze komen binnenkort tussen hun andere familieleden te hangen in het gemeentehuis van Tholen. Want daar horen ze thuis, vindt de schenker van de kunstwerken. Omdat de familie Was altijd belangrijke functies heeft gehad op Tholen. Burgemeester, dominee, dokter, onderwijzer. Dus dat zijn allemaal functies waar in die tijd, en dat praat over de 19e eeuw, waren natuurlijk de houten methoden in de gemeenschap. Ook de laatste Europese nazaat van de familie was vanmorgen aanwezig. Speciaal uit Frankrijk overgekomen voor deze bijzondere overhandiging. Ik ben apetrots. Ik kan alleen maar dat zeggen. Ik vind het geweldig. En dan binge-watchen in Domburg. Het Zeeland Nazomerfestival opent vanavond met een drieluik van de Noorse schrijver Henrik Ibsen. De deuren van het festivalterrein zijn daar net open gegaan. Verslaggever Anke Tannihattu is in Domburg. Anke, de voorstelling begint al om 6 uur. Dat is lekker op tijd. Ja, maar als je dan ook bedenkt dat je 3 keer een uur naar een voorstelling gaat kijken, met 2 pauzes tussendoor, dan ben je al gauw 4 uur verder. En voor 10 uur kom je hier het terrein niet meer af, hoor. Je staat daar op een weiland bij Domburg. Dat speciaal voor deze voorstelling is eigenlijk omgetoverd op een festivalterrein met 3 podia. Ja, dat klopt. En achter mij zie je het gemeentehuis van Veren, van de gemeente Veren. En aan de andere kant hebben we de skatebaan. En hier zijn de 3 podia gebouwd, waar straks die 3 voorstellingen worden gehouden. En het publiek verhuist dus elke keer mee met een hapje en een drankje om het volgende deel van Crash Test Ibsen te gaan bekijken. Ja, beste mensen, als u op zoek bent naar drama, bent u toch op het verkeerde moment gekomen. Ja. Want het is nog net geen hoogseizoen en er is geen badgast te bespeuren. Crash Test is als iets heel hard tegen een muur aanbotst, wat blijft er dan van over? En eigenlijk is dat wat wij gedaan hebben met de toneelstukken van de Noorse auteur Henrik Ibsen. We hebben die stukken aan een hoge snelheid tegen de muur gekeild. En de brokstukken dat daarvan overblijven, daar buigen wij ons over. Thomas broer. Dat ook, ja, maar nu vooral in de hoedanigheid van burgemeester ten toneel. Ja. 1 avond Ibsen en je hebt 3 van zijn grote werken tot u kunnen nemen. Zonder dat je overvoed naar huis gaat. En we hebben dus eerst Nora, dan Volksvijand en als derde deel Spoken. En elke keer wordt er dus zo'n groot thema gecrashtest. Nu zullen ze iets hebben om over te leuteren hier in dit stadje. Onze stad een kuuroord, puur natuur, lekker lui, gewoon genieten, snel weer beter. Helende kracht, zuiver water, zuiver vergif. Er is eigenlijk genoeg onspecifiek aan deze plek om ons te kunnen voorstellen dat we overal zijn. En tegelijkertijd is het heel duidelijk ervaarbaar dat we hier met een kleine samenleving te maken hebben. We hebben een gemeentehuis dat vlakbij is. Als ik kijk naar de mensen die ons geholpen hebben van hieruit, iedereen kent elkaar. En dat is wel iets wat we terug zien komen in de stukken ook. Nou, dat belooft een bijzondere avond te worden, Anke, daar in Domburg. Die andere 2 grote locatievoorstellingen die gaan morgen pas in première, hè? Ja, dat is Nachtkant Life is but a Dream bij de Covra. En bij Fort Rammekes de voorstelling Water vergeet niet. En die is trouwens helemaal uitverkocht. En voor de Covra zijn nog een paar kaartjes. Tot slot dan nog wel even, Anke, misschien een beetje een serieuze noot, maar het is wel echt een walgersfeestje, hè? Ja, ook de kleinere voorstellingen zijn eigenlijk bijna allemaal in de buurt van Middelburg. Behalve 1 kleine voorstelling van Giovanni Brandt bij het woonwagencentrum in Sig Hendrikskinderen. Maar verder inderdaad een walgersfeestje zou je kunnen zeggen. Er is een kleine uitzondering en dat is de volle vuilkar. Die begint morgen in Scherpenisse. Dat is een vuilniswagen en daar kun je als publiek in en dan kom je terecht in de wondere wereld van het afval. En dat is de reizende voorstelling die eigenlijk heel Zeeland bestrijkt. Allemaal op het Zeeland Nazomerfestival tot en met 2 september. Anke Tannihattu, dank je wel.
We moesten er even op wachten, maar na een grijze ochtend en zelfs een grijs begin van de middag kwamen er uiteindelijk toch zeker wel wat opklaringen vandaag. Morgen een maximale temperatuur van 18 tot 20 graden, een matige aan zee, soms vrij krachtige zuidwestenwind. Zondag wat meer opklaringen, maar landinwaarts dan opnieuw wel weer enkele buien. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne avond, alvast een heel goed weekend en heel graag tot morgen.